Onder de wijde capuchon van zijn monnikspij waren nog net wat plukjes baard zichtbaar toen zijn bedienden hem te voet zagen vertrekken, waarna hij verdween in het gewoel van de donkere en drukke steegjes. Zoals afgesproken werd hij bij de kerk opgewacht door de jonge man die hij tevoren als sterrenbewonderaar had aangetroffen. De zon ging juist onder toen ze naar binnen gingen. De kerk was afgeladen en de voorganger zong het Deus in adjutorium, beantwoord door honderden stemmen met een volume dat de vloer deed trillen. De magister kreeg ineens een angstig gevoel. De psalmen werden ritmisch en vol overtuiging voortgebracht door een groep jonge zangers die rond de preekstoel stonden. Daarbij zongen tenminste 20 jongens uit het hoofd de eerste stem, waarna het volume nog meer aanzwol toen in het Gloria de kerkgangers zelf gingen meezingen. De magister had zoiets nog nooit meegemaakt. Hij voelde zich opgenomen en meegesleept door een wervelwind van muziek, alsof vlagen van geluid hem in het gezicht woeien. En toen, na het Confiteor, geïntoneerd in parallele kwinten, gebeurde het wonder. De polyfonie ontwikkelde zich zoals hij niet voor mogelijk had gehouden. Enkele stemmen leken tegelijk uit alle hoeken van de kerk te komen. Maar rondkijkende zag hij geen spoor van zangers of van spelers. De melodie van het Alma Redemptoris Mater, door één sopraanstem gezongen, klonk glashelder boven andere stemmen uit. Zijn jonge metgezel stootte de magister aan. Dat was de stem van Camilla Esposito. Zij zong loepzuiver en haar timbre was bovenaards. Als zij hoog zong, werd de stem slank en zilverachtig. Maar daalde ze af naar de diepte, dan verbreedde het geluid zich tot een bronzen klank. Hij kon niet vaststellen waar het geluid vandaan kwam. Het leek alsof het dak zich had geopend en de stem rechtstreeks uit het paradijs neerdaalde. De rusten tussen de lange noten van de Cantus Firmus vulde de zangeres met lange trillers, alsof zij de lucht wilde vullen met klankschilderijen. Dat was dus de muziek die de magister officieel had afgewezen. Maar nu hij erdoor was overrompeld, had hij als enige wens te weten hoe zijn eigen muziek zou klinken als die zo werd uitgevoerd.
Maar hij kreeg niet lang tijd om daarover na te denken. Net toen het koor een krachtige inzet van het motet liet horen, voelde hij hoe de capuchon van zijn pij ruw over zijn gezicht werd getrokken. Vervolgens werd hij achterwaarts weggesleept, maar zijn hulpgeroep ging verloren in de overweldigende klanken rondom hem. Door dicht bevolkte straten droegen ze hem weg en hij dacht dat zijn laatste uur geslagen had. De jonge man, die zo van de sterren hield, bleek hem in de val te hebben gelokt. Hun binnenkomst werd vergezeld door de klank van een villanella, gezongen door een zangeres die meteen herkenbaar was als Camilla Esposito. Nu werd hem verteld waarom hij ter dood was veroordeeld. Een jonge vrouw uit Napels was gepakt door een groep Spaanse soldaten en in hun kazerne verkracht. Hij, de magister, was een van de verkrachters geweest. Met geen enkel argument slaagde hij erin die schandelijke beschuldiging te weerleggen. Intussen kwam het gezang dichterbij, de zangeres was nu net buiten de deur en weldra verscheen het gezicht van Camilla Esposito. De schoonheid van haar gelaatstrekken kon niet de woede en minachting verbergen waarmee ze hem toebeet: Empio cor cruda voglia. Ze kwam zo dicht bij hem dat hij haar warme adem op zijn gezicht kon voelen. Toen daalde haar stem een halve toon en met haar borststem leek zij binnen te dringen in het hart van de magister zelf. Daarna verdween zij. Diego Ortiz werd gevangen gezet in een gebouw met de naam Centrum voor het Propageren van Betere Muzikale Smaak. Omdat de muziek daar niet onwelkom was, mocht hij er een instrument gebruiken voor de begeleiding van zijn gebeden.